We gaan beginnen, dames en heren, aan de Horsenstoeflaar KFPS sportcompetitie. De merries in de leeftijd van 4, 5 of 6 jaar. Jenny Veenstra en Harco Naber, de juryleden. Esther Reen, de arbiter. Ook hier in deze finale dubbele punten. 3 aanspanningen. In de voorrondes alles gewonnen door Lubbert van Oene met Hieke van Bokkum. De eerste aanspanning is binnen. Onder nummer 245 de merrie Cecilia von Greifenstolz. Vader Bartele 472. In bezit van Ralf Reinhardt uit Brusov. En gereden door Albert Ux. Applausje voor Albert. 416. Hiske van Boeter Heideveld. Vader IJsse 489. Paard is in bezit van Trainee Duin. En wordt gepresenteerd en geeft u een applaus door Harm Hamstra. En de laatste 192, Hieke van Bokkum, ook een dochter van IJsse 489. In bezit van de familie Kabel uit Heilo. Het applaus voor Lubbert van Oene. En Lubbert van Oene debuteert bij de Friese paarden met deze Horsenstoeflaar KFPS sportcompetitie. En voor Harm Hamstra is de tweede wedstrijd met Hiske. De derde finale van de Horsenstoeflaar KFPS sportcompetitie. We kennen al de winnende aanspanning bij de jongrijders. We kennen de winnende aanspanning bij de hengsten Ruine. Nu nog de winnende aanspanning bij de merries. En dan komen straks alle 3 kampioenen later op deze morgen nog een keer in de baan om het tegen elkaar op te nemen. Albert Lux en Harm Hamstra ook beide deelgenomen aan de Frisian Proms. Vanavond de tweede uitvoering van de Frisian Proms. Gisteravond super verlopen. Ik denk dat we gaan beginnen. De heer Landheer, de ringmeester, geeft het zijn finale Horsenstoeflaar KFPS sportcompetitie. En daar komen ze. Zo'n eerste ronde even in het ritme komen. Even mooi in balans. Bewegen door de baan. En uiteraard in een mooie vieren houding. 3 toch verschillende paarden hier aangespannen. En kijk eens goed mee, dames en heren, welk paard uw voorkeur geniet. Mooie eerste impressie. Pieter staat er alweer. We gaan van hand veranderen. Maar dan zie je dat die paarden erin groeien in de wedstrijd. En zich nog beter gaan presenteren in het tweede gedeelte. En dan mag u er ook weer een schepje bovenop doen. En dan mag u laten blijken wie u de beste vindt. Publiek, ik zou zeggen, laat je horen. Mooi. Opstellen 245, opstellen 192 en opstellen 416.
En ook hier geldt eigenlijk hetzelfde als eerder vanmorgen bij de jongwaarders. Bij 3 aanspanningen laten we niet 1 aanspanning staan. Dus we mogen even op adem komen. En we gaan zo dadelijk met z'n drieën nog gezamenlijk de tweede ronde lopen van deze finale. Dus met z'n drieën worden ze nog een keer uitgenodigd om de kwaliteiten te laten zien. En dan kan het allemaal weer anders zijn dan bij deze opstelling. Ze hebben nog alle kans om vandaag de dagprijs te winnen. Voor de competitie 20 punten weer voor de nummer 1, 18 voor de nummer 2 en 16 voor de nummer 3. En dan komen ze nog een keer, maar nu moet het echt gebeuren. Nu moeten ze indruk maken op u en op de jury om te winnen. Ja, kort op die rechterhand, dan op de linkerhand. En dan gaat de jury zo dadelijk bepalen wie hier vandaag in Leeuwarden op de KNVB Zengsterkeuring de hoofdprijs gaat binnenhalen. En moet zeggen, als ik in Leeuwarden ben, dan roem ik altijd het publiek. Want het publiek hier in Leeuwarden, daar doen we nooit tevergeefs een beroep op. Hoor maar eens weer, de eerste handen gaan alweer op elkaar. En dan is het bijna zover. Dan is het bijna zover dat de jury de dagwinnaar gaat binnenroepen. Ze kijken nog één keer. Ze kijken nog één keer. En wie gaat het worden? Wie gaat het worden? Het wordt 2,45. 192, 416. Nou, en dan wordt het spannend in de competitie. Johanna is al aan het rekenen. De dagprijzen die gaan we niet uitreiken. Wel de competitiewedstrijden. Uitgereikt door Karin Bieleveld, Helen Rijks, Johanna Hielkema en Sanne Korstra. Namens het bestuur van de Horses to Fly KFPS Sportcompetitie gaan zij de prijzen uitreiken. De uitslag. Op de derde plaats met 32 punten in de eindstand Hiske van Boeterheideveld met Harm Hamstra. Applausje voor Harm. 32 punten. Ja, en nu komt het. 2 paarden met dezelfde stand. 38 punten. En dan is bepalend de prestatie in de finale. Dus op een tweede plaats met 38 punten. Hieke van Bokken met Lubbert van Oene. En de wedstrijd gewonnen met dezelfde score, maar een plaatsje hoger in de finale door Cecilia von Greifenstolz. Een applaus voor Albert Lux. Over spannend gesproken, beide paarden 38 punten. Lubbert van Oene, de winnaar tijdens de voorselectie hier in dezelfde hal tijdens Indo-Friesland. Winnaar in Exlo, winnaar in Sonnega en vandaag een tweede plaats. Voorbijgestreefd door Albert Lux met Cecilia von Greifenstolz. Vader is Bartele 472. Und wir gratulieren die Besitzer Ralf Reinhardt aus Brüssow. En Albert Lux keert terug in de finale der finales, zullen we maar zeggen. Mooi momentje. Hulde voor Albert. Ja, Albert, ik sprak je een tijdje geleden. Toen zeg je, die merrie die gaan we inzetten voor de sportcompetitie. En dat heeft super uitgepakt. Misschien kun je even iets zeggen over het paard. Ja, dit is een paard, het Lieke beleerd. Hij was 3 jaar hier Talent Cup gelopen in de finale. Toen was Lieke pas 12 jaar. Dus het is de tweede keer dat het paard hier in Leeuwarden loopt. Het is een merrie die een fantastische instelling heeft. Een IBOP met 90 punten. Nou, en dan hebben we de competitie gestart. En tot het van vandaag was het spannend. En het is gelukt. Gefeliciteerd. Dames en heren, Albert Lux, de kampioen
met Cecilia von Greifenstolz. En de herenronde voor de kampioen. Heel chic, mooi in het front, danst hier door de baan. Top, kijk eens, gaat de merrie extra. Dit is natuurlijk een prachtig beeld hier bij de herenronde. En mooi dat u zo meedoet op de loge, op de tribune, met z'n allen. Wat een sfeertje alweer. Ik moet zeggen dat Albert Luxter in de herenronde met Cecilia von Greifenstolz een schepje bovenop heeft gedaan. Wat laat die merrie zich zien. En aanmoedigen mag altijd. Ja, straks 3 kampioenen die het tegen elkaar gaan opnemen in de finale der finales. Wederom dank aan de sponsors Stoeterij Bommelstein, de nieuwe Van Lunteren, tweespan, exclusieve ruitersport, Friso zadels en hoofdsponsor Horses to Fly.